Right, my lunch, as jullie hier kan sien, verstaanjies ek nog bezig om vir my op te skep. Yes. Ja, ek moes begin by die bacon eers. By die bacon. Oh, come on. En moet toch niet te veel vet hoor. Ik is ook nog hier. Ik is ook nog hier, ik zeg maar niet. Moet niet waar, niet, je moet zeggen. Een goed eten. Jelle mas loe je er erg bij. Goed. Ik weet niet wat gaan aan niet. Nou, dan beginnen dus hier bij die eiertjes. Hier kom ik wat van mij. Eier. Nou, yes. Hier is enetje, verstaan jij? Ja, gaan voor mij die eier van en die eier. Als één keer geweest. Nou, oeh, ik is moest een mushroom vrouw. Je moet hier een beetje mushrooms, verstaan jij? Als je hier kan zien, verstaan jij? Ik is mal voor dit, verstaan jij? Als het. Is keer aan zoomen. Nou, je weet misschien dat je niet ziet. Yes. Hoe ga je nou vaak krijgen? Nou, Als de Evo. Evo. As you know say avocado. Yes. The Evo. No. Yes. Zo. En die een broodje. Jelle kijk net Gabby sandals. Annie Cooper. Jou ganspees. Ja, Gabby die vat vir jou so man. Eet eers een keer kersfees. Eet. Jy gaan net die geleentheid kry nie. Ja. Ja. Nou. Kijk hier. As jy klaar? Ik denk om mijn leven in een borsie. En dan ga ik nog eet een duifborst, kassie eet. Nou. Hoe als ik kom, ik verdaal dat die goed naar volle nemen. Als dat nou klaar? Dat is nog klaar. Yes, voor mij. Als het klaar? Hier komkommer. Komkommer, ja. Yes, man. Ah, zei. Kom aan, komkommer. Hoe maak je bord lijkt goed? Guys, ik moet nog mijn nagels gaan doen en mijn haren. En alles wat maar alles. Ik moet nog mijn guava ook wassen. Maar ze gaat aan. En de tomaten, yes. Wow, stunning. Stunning girl. I say no to. Op je wat lijkt. Ah, tell her dat is hoe Gabby zijn bord lijkt. Even nog of je weet hoe ik pat.